Ik weet niet of ik op top van mijn kunnen speel, maar ik ben gewoon lekker aan het voetballen. En ja, dus daar heb je een hoop plezier in, je krijgt een hoop vertrouwen in. En dat groeit, dan groei je, zeg maar. En dan word je steeds beter. En dat is bij een topclub nooit echt gebeurd. Was misschien vragen wel een zee. Tegenover elke jaar stiet de meeste titsen neer. Een stukje van een bloemkool is ook een bloemkool die op zich. Eenmaal blijven varen komt er wel weer lang in zicht. Maar het giet zoals het giet. Ook al denk je soms van niet. Ja, het giet zoals het giet. Welke van haar baan. Maar verduzie, waar het giet precies zoals het giet. Het giet zat het giet. En zo kan het dat de familie Sibon Aroene Simmer voor de tweede keer delstrikt in Friesland. Gerald Sibon had 2 minder jaren achter de rug, want hij komt haast net aan spelen ta. Bij Heerenveen had hij het plezier weer omvoen. Het rint dat het slitjager het mooi terug zien inbrengt. Niemand hier van tevoren toch dat Sibon hem zo profileren zou, uit zijn de onvaller zelfs. Ik weet niet wat ik had gedacht, maar ik ben er gewoon van uitgegaan dat ik zou gaan spelen. Nee, kijk, ik kies niet voor nog een keer een jaar op de bank zitten. En die 2 weken dat ik hier was, heb ik mijn kansen een beetje ingeschat. Ook al was Alves er toen de tijd nog niet. Maar ik had wel zoiets van, nou ja, dan maar samen met Alves of zoiets. En nou ja, dat kwam er in het begin uit en nu doen we het met Soleimani. Sibon liet wekelijks zien dat er een geweldige techniek had. Liek als in de wedstrijd in Vitesse, als hij binnen 5 seconden 2 spelers poort. Het publiek kent daarvan genietje, maar hij zelfs ook. Het is net zo dat Sibon er nooit op ziek is, maar als het net kind zat het mat, dan moet het maar zat het al ken. Veel dingen gaan intuïtief, gaan vanzelf. Je ziet iets of je ziet net iets niet. En over het algemeen zie ik het wel redelijk goed. Dus ja, daar handel je dan naar en dan is het soms wel leuk om naar te kijken. Maar ja, het is af en toe ook vrij knullig, dus ja, dat gaat 2 kanten op. Maar het giet zoals het giet. Ook al denk je soms van niet. Ja, het giet zoals het giet. Welke van haar baan heb er maar verduzie. Maar het giet precies zoals het giet. Intussen wordt de dochterke Cleo onrustig. Ze komt even zien of hij al haast klaar is, want ze wil naar de waterstuin. Maar hij is al net zo vier, want we willen nog een paar dingen van Sibon weten. Ga trappen. Ga je trappen? Goed zo. Mama. Ga maar weer naar mama. Mama. Wat bijgelijks bij Sibon opvalt is de manier van juichen. De bal gaat erin, de hand gaat omheen en dat is het. Dus je hebt ook mensen die rennen heel hard weg. Salto's. Nou ja, dat is voor mij niet weggelegd, maar ja, je hebt mensen die rennen heel hard weg. En dat is natuurlijk ook een beetje ontlading en zo. Maar het kost natuurlijk een hoop energie, geloof ik. Dus, De ontlading van Sibon komt op een orenwijze te uiting. Na een goal zocht er eerst heel leuk. En als die mooie spelers dan bij hem komen, verschijnt de grote grijns. Ik ben absoluut niet boos en ik ben gewoon blij. En dan heb ik echt zoiets van, yeah, weet je wel, van het lukt, het komt eruit of weet ik veel. Hè? Of je hebt het net even nodig op dat moment dat je jezelf op die manier even oppept of zo. Ja, de ene keer is het anders dan de andere keer. Tegen Feyenoord had ik vast geen boos gezicht. En papa zeggen. Papa is met de camera. Cleo wordt ongeduldig. Ze wil naar Boetenta, naar de hinders. Maar huid is haast klaar. Mooi peteer dan, want nog net mooi voetbal in. De 23-jarige Sibon zit ek takomend seizoen nog bij Heerenveen onder contract. Hij vielt wel dat er ouder wordt op een zieke termijn te gaan, maar de de iPod-generatie. Ik heb er wel een, dus ja, misschien wel. Ik leg liever een klaverjasje of zo als we in de bus zitten. Maar ja, er zijn er maar 1 of 2 die dat kunnen, dan wordt het een beetje lastig. Sibon weet dat de eind van zijn carrière eronder komt. Hij wil er dikwijls zo lang mogelijk van genieten. Hoe lang het dat is, dat weet er zelfs ik net. Want ja,
Het giet zat het giet. Je weet niet hoe het volgend jaar eruit ziet. Je weet niet wie de nieuwe trainer wordt. Je weet niet hoe de selectie eruit ziet. Je weet niet hoe je zelf ervoor staat. Dus ja, dat is een beetje moeilijk inschatten. Dus ik ben nu bezig en we spelen nog 10 competitiewedstrijden. En van daaruit zien we wel weer verder. Maar het giet zoals het giet. Ook al denk je soms van niet. Ja, het giet zoals het giet. Dat is allemaal, heb er maar te zien. Maar het giet precies zoals het giet.